Meten is weten. En om te meten heb je vaak mensen nodig. Mensen zoals Jan-Erik Rickert, die elk weekend en ook door de week is te vinden hier op de Hamert om vogels te tellen. Ja, je hoeft maar een hobby te hebben. Iets speciaals gezien al? Goedemorgen. Goedemorgen. Nee, vandaag is het nog redelijk rustig, maar er vliegt natuurlijk altijd wel wat. Wat vliegt hier rond? Op dit moment zijn het vooral zwaluwen, huiszwaluw, boerenzwaluw, de laatste gierzwaluw en de laatste oeverzwaluw. Daar is het merendeel al van weg. Ja. Boompiepers en gras en gele kwikstaarten zijn wel de hoofdmoot nu. Ja. Maar het leukste is natuurlijk om er iets bijzonders tussen te vinden. Ja. Wat voor bijzondere vogels kunnen we hier zien? Op dit moment duimpiepers zijn heel leuk. Ortelaan is ook al de trektijd nu. Visarend, zwarte ooievaar. Je kunt ontzettend ver kijken. Je kunt je 360 graden om je heen kijken. En als het een beetje helder weer is zoals vandaag, kun je echt tientallen kilometers ver kijken. En voor mij is dat natuurlijk wel heel fijn, want ik wil natuurlijk zoveel mogelijk vogels zien. Ja. En je gaat noteren, toch? En ik noteer ze allemaal. Daarvoor is het in feite. Hè? Meten is weten, zeggen ze vaak. Dat klopt. Dus alles wat hier overvliegt, met name wat een beetje gerelateerd is aan de najaarstrek, zeg maar. Dus de vogels die van de broedgebieden naar Afrika vliegen, die tel ik en die leg ik vast. Ik heb ook een verrekijker bij me. Ja. Ik kijk even met je mee. Ja, dat is goed. Ja? Grote bonte specht hoor ik hier rechts van ons. Dat kiek, die zit hier ergens in die houtwal. Daar over die bosrand, daar zie je een enorme bel, met name huiszwaluwen vliegen. Dat is, op dit moment is ook echt wel de piek van de trek van huiszwaluwen. Oké. Die groep huiszwaluwen die daar vloog, die heb ik in de tussentijd ook even geteld. Dat zijn boerenzwaluwen, daar hebben we er ongeveer 140 van. 33 boompiepers zijn gepasseerd. Een fiets heeft een tijdje hier in dat boompje gezeten. 35 gele kwikstaarten, en wat gierzwaluwen, 2 groenpoetruiters, dat is ook wel leuk. Dus op zich is dat nog niet zo'n hele onaardige score. Er is veel klimaatverandering de laatste jaren. Ja. Merk je dat in de tellingen, dat het anders is? Dat er andere vogels komen of dat ze eerder komen, later komen? Precies. Het zijn wel nog steeds dezelfde soorten, maar je merkt vooral een verschil in trekperiode. Wanneer vogels vertrekken of juist vanuit Afrika in het voorjaar in Nederland aankomen. Ja. Daar zit langzaam een verschuiving in, ja. met de verschuiving van de seizoenen. Jij noteert veel. Wat gebeurt er allemaal met die cijfers? Er zijn heel veel van dit soort plekken in Nederland. En als je al die gegevens op een grote berg gooit in een database, kun je op een gegeven moment ook landelijk verschillen gaan ontdekken. Je kunt ook iets zeggen over de biodiversiteit in relatie tot de klimaatverandering bijvoorbeeld. En soorten die hier in de hei zelf zitten, die zeggen natuurlijk iets over de kwaliteit van het gebied zelf. Wat hoop je hier een keer te zien? Valen hier. Ja. Dat vind ik echt, het zijn natuurlijk ontzettend indrukwekkende vogels, ze zijn enorm groot. Komen uit Zuid-Europa. En hoe groot is de kans dat die ooit hier... Ik ga er eigenlijk vanuit voor mijn pensioen. Dat je hem gezien hebt? Dat duurt nog een jaar of 12, 13, dat ik hem een keer gezien heb hier. Okay. Ja.